Ik zat even na te denken, hè. Hoe kan ik geld verdienen zonder iets te doen? Want ja, wie wil dat nou niet? En toen dacht ik, hey, wat nou als ik cryptocurrencies ga minen, zoals Bitcoin of Ethereum? Sommigen van jullie hebben hierom gevraagd en daarom ga ik in deze video Ethereum minen. Maar hoe werkt dit nou eigenlijk? Ethereum minen is het proces waarbij transacties en data in de blockchain gecontroleerd en bevestigd worden door een netwerk van verschillende computers. Voor elk nieuwe blok dat gecreëerd wordt, wordt een beloning uitgekeerd. Om dit te doen heb je een soort van supercomputer nodig. Een computer met veel videokaarten. Nou, gelukkig heeft een vriend van mij vroeger veel cryptominers gebouwd, dus besloot ik hem even te vragen. Yo, wat is goed? Ja man, met jou? Ja zeker. Hey, ik heb een gekke vraag. Ja. Heb jij nog een mining rig en mag ik die misschien lenen? Wat heb je voor nodig? Ja, ik ga een video maken. Oh, nice. Ja, ik kan hem even in elkaar drukken. Ik heb nog wel wat meer. Nou, zo gezegd, zo gedaan. Een paar dagen later kwam Nick langs met mijn eigen mining rig. Kijk, dit zit normaal op het moederbord. Oh ja. Dit is gewoon een PC-aansluiting. En dit is de voeding. En het gaat gewoon over een USB-kabel. Jezus. Ja, dit werkt niet, man. Echt niet. Je moet het vanavond voor de grap eens een keer uitzetten. Ja, en dan? Ja, dan hoor je hem alsnog. Ja. Even kijken hoor. Nieuwe wallet. Kijk, dit is jouw hash als het ware. Ja. Die mag iedereen zien. Ja. Dat is als het ware je IBAN-nummer, zo moet je het zien. Ja. Wij minen Ethereum. Je moet naar dat adres. Gaan we even achterover zitten en... Rijk worden. Ja. Nou, we zijn klaar om geld te verdienen. En oh ja, ik zou het super erg waarderen als je een duimpje omhoog doet. Dat helpt mij namelijk enorm. Ik heb besloten om de miner de volgende dag om 3 uur aan te doen. Oké, het is nu bijna 3 uur 's middags. Oké, het is bijna zover. Bijna 3 uur. En we gaan beginnen. Hier gaat hij. Stekker erin. Er komt al een beetje warmte van af. Dus ik denk dat we live zijn. Ik denk dat ze het doen. Als je hier kan zien zijn ze allemaal aan het opstarten nu. Nu zijn we live. Nu zijn we klaar. En nu is het de kwestie van in het lawaai zitten. Kijken of alles goed blijft gaan. Hopen dat mijn buren niet gaan klagen. En 24 uur wachten. En dan ben ik heel erg benieuwd hoeveel geld we na 24 uur hebben gemined. Oké, we zijn nog geen half uur bezig. En de temperatuur van mijn appartement is al met zo'n 1,5 graad gestegen. Oké, we zijn nu 2,5 uur later. Hij is nog steeds aan het loeien. Ik kan me echt niet meer concentreren. Ik was aan het werk, maar het is echt een hard geluid. Inmiddels is het hier ook een stuk warmer. Het is hier nu 23 graden. En dat komt alleen maar door dit ding. Ik heb geen verwarming aan. Dit ding, echt, hij blaast allemaal hete lucht. Dus ondanks dit ding best wel wat elektriciteit kost, hoef ik geen verwarming aan te hebben. Dat scheelt dan weer wel. Maar ik heb wel goed nieuws, want we hebben al wat geld verdiend. Tot nu toe staat deze miner dus ongeveer 2,5 uur aan. En ik heb al $1,84 verdiend. Ook zie ik staan dat ik waarschijnlijk, als ik dit ding 24 uur lang aan heb, $16,31 verdient. En over de hele week $114,17. Ik heb hem heel even uitgedaan, want ik dacht dat ik iets van brand rook of zo. Het rook gewoon een beetje aangebrand. Nou ja, ik denk dat het goed is. We gaan hem gewoon weer aanzetten, want elke seconde dat hij uitstaat, verliezen we geld. Alhoewel mijn appartement ook niet in de fik moet gaan, want dan is dit een hele dure YouTube video. Nou, we doen hem gewoon weer aan. We zien het wel. Oké guys, het is nu 9:20 en ik word echt gek hier. Echt, ik hoor... Oh, het voelt echt alsof ik gewoon in de vertrekhal van Schiphol sta. Ik weet niet eens hoe hard het nu klinkt op de camera, maar hier, het is gewoon, het is echt verschrikkelijk. Het is inmiddels ook 25 graden.
Maar ik heb goed nieuws, want ik heb al in totaal een bedrag van $5 en 74 cent gemined. Ik weet alleen nog niet of ik hem ga aanlaten als ik ga slapen. Dat vind ik denk ik nog best wel een beetje eng, omdat, weet ik, het is toch het brandgevaar en het geluid. En ik denk dat mijn buren ook willen slapen, dus ik denk dat ik hem ga uitzetten. De eerste $10 is binnen. Ik weet niet helemaal hoe lang die nu aanstaat. Ik denk iets minder dan 12 uur aaneengesloten. Het bloed heet hier ook, jongen. Oh shit. Jezus, je hoort het gewoon vanaf beneden. Ja, het is wel lekker warm. Ja, het is bloedheet, man. Jezus. Insane. Bro. Dus hoeveel heb je al verdiend? Kan je hier een pizza opleggen en dat die dan ook warm wordt? Maar ik dacht oprecht dat je gewoon aan het feunen of stofzuigen was. Ja. Tegelijkertijd. Ja. Het is nu zondagavond en ik kan niet meer hiernaar luisteren. Echt waar, het is echt verschrikkelijk. Ik kan gewoon niet normaal nadenken met dat ding aan. Zo, hij stond vandaag 12 uur aan. Eindelijk wat rust, ik ga nu even lekker tv kijken. Vandaag was een hele goede dag voor de crypto miner. Want, zoals je hier kan zien, is de reward omhoog geschoten vandaag. Dus vandaag was echt een goede dag. Ik heb best wel veel geld gemaakt vandaag. Nou ja, veel. Hij heeft meer gemaakt dan andere dagen. Oh, zo. Eindelijk rust. Het is nu 21 januari en dat betekent dat de miner 11 dagen is aangeweest. En alleen op de momenten dat ik thuis ben geweest of niet lag te slapen. Nou, nu zitten we nog steeds in een lockdown, dus hij is vrij veel aangeweest. Ik denk ongeveer 75 uur. Ik kan niet helemaal zien in het dashboard hoe lang de miner uiteindelijk heeft gedraaid. Maar we gaan kijken naar de resultaten. Ik ga jullie laten zien hoeveel geld ik met deze miner heb verdiend. Oké, na ongeveer 75 uur miner heeft deze miner in totaal 0,0301 Ethereum opgehaald. En omgerekend naar dollar is dat $37,60. En dat weer omgerekend naar euro is €30,92. Nou, dat is dus de totale opbrengst. Hier gaan de stroomkosten nog van af. En via de app van mijn leverancier kan ik precies zien dat wanneer wij zijn begonnen met minen, dus 11 januari, de stroomkosten omhoog schieten. Hoeveel stroom ik exact heb gebruikt voor deze miner weet ik niet. Ik denk ongeveer 8 tot 10 euro. En dat betekent dus dat ik in totaal ongeveer €20 winst heb gemaakt met deze miner. Nou, was dat het waard? Ja en nee. Als je deze miner ergens in een schuur hebt staan waar je eigenlijk amper komt en in combinatie met een stroomleverancier die jou een betere deal kan geven dan het consumentenstroom, ja, dan kan het denk ik echt wel goed uit. Ik betaal namelijk gewoon particuliere stroom. Dat is ongeveer 22 cent per kilowattuur. Als je een goede deal hebt, kan dat ook bijvoorbeeld 9 cent zijn. Dan kan het alweer veel meer uit en dan haal je veel meer winst per dag uit zo'n ding. Maar voor hier in mijn appartement weet ik 100% zeker dat dit de laatste keer is dat ik zo'n ding heb aangehad. Ik ben echt de afgelopen 11 dagen gek geworden van dit geluid, van de warmte, van alles. Ik ben blij dat hij uitstaat en voor goed ook, want ik ga dit ding nooit meer aanzetten in mijn appartement. Maar goed, een geslaagd experiment dus. Ik ben blij dat hij uitstaat. En ik zal ook heel erg blij worden als jij een duimpje omhoog achterlaat op deze video. En als je dit leuk vond en je hebt nog niet geabonneerd, doe dat dan ook zeker. En dan zie ik jullie weer de volgende keer. Dankjewel voor het kijken en adios.